Op camping De Wetterspetter in Indiek maakt je de meesten haar nog net al te druk. U heeft nog geen hittestress? Nee, hitteontspanning hebben wij, ja. Ja, dus u kijkt er niet tegenop, laat die 38 graden maar komen. Nou, had voor mij ook wel wat minder gekund. Maar als je dan ergens in Nederland wil zitten bij die temperaturen, dan kan je toch echt best hier zitten. Dus ik denk dat we boffen. Ja, ik ga heel veel zwemmen, denk ik. En zeilen. We hebben zeilboot mee, dus dat gaan we ook doen. En veel in de schaduw zitten, sowieso. En s'avonds dan in de tent of in de caravan, is dat dan niet veel te heet? Misschien wel, en anders gaan we buiten slapen. Ik bedoel, we hebben een heel grasveld hier, dus het matje is zo naar buiten gesleept. Dus, Oh, dat is eigenlijk ook wel lekker. Ja. Lijkt je dat leuk? Ja. Campingbaas Ietje Aukers beziekt het maar haar gasten mooi te tinken. Ze vregen steeds wel, heeft een schaduwplakje. Heb ik die, dan jou ik ze natuurlijk. En voor de rest, hoe daar zie je ze de schaduw. Gelukkig hebben we een skurre van de boerderij wat heel koud is. En de meesten gaan voor huis bij het wetter. En als het heel heet is, dan maak ik in de skaat van de boerderij bij mij voor huis zitten. De hitte betjut ik dat er meer kans is op stroomstoringen, zo het netbeheerder Liander. Wat we op dit moment zien is dat er perioden van extreme hitte zijn, zoals afgelopen zomer. Maar het ook steeds droger wordt onder de grond, omdat er minder regen valt. Nou, juist die regen is nodig voor een verkoelende werking van vochtige aarde op het elektriciteitskabel en op de onderdelen onder de grond. Nou, die neemt af en daardoor zien wij dat zwakkere elementen in het net sneller storingen veroorzaken. Liander zet vanwege de warmte extra mensen in. Ik kijk krijgt het heat de komende dagen, maar bij boer Velstra uit Akkerum zit dat wel goed. Wij doen maar deze warmte smoors daarbuiten. En ik denk dat de meesten om 1 uur binnen, want hier binnen is het wat koeler. Ze hebben kaart. En ja, ze jouwen hun ik wat delen. Een co die bepaalt zelf wel wat er wil. Ja, een co die gaat wel meer drinken. En ja, dat kerst als het te warm is, dan kerst het in de melkproductie. Dan zakken die helaas ik wat. Minder melken dus, maar de warmte betjut ik business voor deze boer. Nou, we hebben natuurlijk lekker verkoeld ijs. En ja, de ijsmachine draait op het moment bijna dag en nacht. Ja, het gaat heel hard met dit waar. Want ja, iedereen die wordt een beetje gek, is ik wel. Dus de restaurant en de horeca die begint ook te bestellen. Ja, kennen je me wat zijn oorwerkje en de keis is maar? Nou, het is krap. Ja, maar we doen is best.